Het is 4 uur, er is het Frieske Nijs in het kwad. Goedemiddag. Managers van bedrijven die verslaafd binnen aan alcohol of cocaïne, die kennen van Takkemirau te plak in Wilhelminaoord in Sint-Niek. De GGZ Friesland heeft het plan voor een luxe aukeerkliniek met plak voor 22 verslaafden. Ze komen uit het westen en het noorden van het land. Op dit zuid zitten er nog 24 schizofreniepatiënten in het herstelcentrum Wilhelminaoord. In het kader van de vermaatschappelijking van de GGZ is het sowieso het beleid dat mensen met schizofrenie toch meer en meer in de samenleving gaan wonen. Dus we zullen met deze mensen individueel en heel zorgvuldig kijken hoe wij hun brengen naar een nieuwe huisvesting. In april Takkemier wordt Wilhelminaoord verbouwd. Eind 2012 met de luxe verslavingskliniek dan Ierpenie. Bij een grote brand in een loods van vervoersbedrijf Q-bus in Jesterwoude binnen 4 bussen uitbaand. Een krantenbezwarger ontdekt de bron van een man betiet om 6 uur. De brand wacht in de vlucht bij en kan het kantoorgebouw en de meeste bussen redden. Toch is er nog grote skeer. Het is echt een hele trieste aanblik. Uitgebrande bussen, dat ziet er ook echt heel triest uit. Je ziet alleen nog het karkas. Het is heel vervelend, maar ik ben heel blij dat de rest van de vloot wel gered is. 4 bussen is betreurenswaardig, maar geen menselijke slachtoffers. Het pand staat er nog, dus het gaat alleen om 4 bussen. De brand is na alle gedachten ontstien in een kachel van een van de bussen. De tjenstregeling van Q-bus is van een man met vertraging op gang komen. Er zit asbest in het kantoor van de grondmei in Drachten. Zo'n 60 medewerkers van het ingenieursbureau werken daarom zo'n vliedenwieken op een oorplak. Het asbest werd vliedenwieken waanzinnig vonden in de vlierbedekking. De medewerkers zijn daarna voortdurend naar huis gestuurd. Ze werken nu uit Hoeswaai of op een oorplak, een oorkantoor van de grondmei. De eigenaar van het gebouw zet dat asbest voorthellen. Uit onderzoek zo blijkt wel dat de medewerkers geen gevaar innen. Nee, gelukkig niet. Onze medewerkers hebben geen verhoogd risico gelopen de afgelopen jaren. Er is inderdaad asbest aangetroffen, maar gelukkig niet in de lucht. 2 werknemers van een bouwbedrijf uit Reense-Mageers binnen juist te verwoenen rekken bij een ongeluk met een pistool. De man vond bij werkzaamheden in een slooppand in Greens het pistool. Na alle gedachten is er bij het ontladen van het vuurwapen wat misging. De 2, afkomstige Gietjerk en Haarlem, rekken daarbij licht verwoenen. Ze moesten van behandeling naar het ziekenhuis. De technische recherche stelt een onderzoek in. Sportclub Heerenveen is een van de meest gastvrije clubs van Nederland. Dat toch blijkt uit een onderzoek onder supporters van de Chimpartij. Tevens de supporters in de ontvangst van de club goed en het Heerenveen een comfortabel beziekersvak. Het vak van Cambuur komt heel min uit het onderzoek. De supporters zeggen dat een deel van het veld net te zien is en dat de huisjes smarig binnen. In Frieske tankstations wordt van Joertouw actie viert om weer alcohol te verkeerpen. In het tankstation van Surg staan nou blikjes bier zonder alcohol. Hiermee willen de pomphouders aandacht vragen voor alcoholverkeer. In 5 tankstations in de rest van het land wordt wel echt bier verkocht. Het gaat om tankstations binnen de bebouwde kom. Het bierverkopen is toch een beetje voor de thuismarkt. Tevens is natuurlijk zo dat bij de tankstations binnen de bebouwde kom, daar zitten winkels omheen die al sinds jaar en dag bier verkopen. En of je nou het bier bij het tankstation ophaalt met de auto of bij de supermarkt, dat is mijn inziens is dat geen verschil. Maar een proefproces wil het pomphouders weer toestemming krijgen om alcohol te verkeerpen. Dat is zo'n 2000 verbeen. De 3 in de sluiting van jongerencentrum Casa op het Heerenveen is vereist van de baan. Het centrum wie een proef van 2 jaar. Maar de gemeente vindt het zo'n succes dat Casa ons de eind van 2012 trok je mij. Op het gemeentehuis wordt Joert al druk online, want jongeren moeten zelfs maar een vaststel komen voor een definitieve oplossing, al of net op de juiste locatie. De gemeente vindt een plak voor jongeren belangrijk. Er zijn gewoon problemen geweest in het centrum met jongeren. Ik met drugsgebruik ben er ook heel wat problemen geweest. En deze plek is een veilige haven voor de jeugd, want die horen net in het centrum rond te hingen, maar daar kennen ze hun ei kwijt. Het centrum in oud-discotheek Gossip is zo'n succes dat er alle dagen tientallen jongeren komen. Het komende jaar helemaal besjoen worden als ze daar blijven kennen of dat er een goedkepere locatie zocht worden mat. Er waren er nog. Joen en vannacht opklarings. Letter neemt vanuit het westen waai de bewolking ta. Het wordt een gratis zon. Morgen is bewolking en wat ruimwetter. Letter wordt het droeg en dan liet de zinnen mogelijk nog even sjen. Het wordt dan 10,5 graden en er zit een matig ontkrijftige zuidwestenwind. En dat zag via deze kwartiertje. Ik kan dadelijk naar Heer en check. En ik meld me maar meer Fries Nijs aan om 6 uur.